ja, is de tweede geworden bij het EK Hip-Hop. Ze deed het samen met Chantal Hoebe. Maar die kost vandaag helaas niet hier aanwezig zijn, hè? Nee, dat klopt. Die had het heel druk met school. Dus vandaar dat ze vandaag niet met koos komen. Ja, want je studeert allebei, hè? Allebei doe je een opleiding. Ja. Hier zit de beker, tweede plaats. Ja. Gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, je had het niet verwacht. Nee, Waarom niet? Totaal niet verwacht eigenlijk. Want we hebben eigenlijk heel lang samen gedanst. Ja. In 2008 zijn we eigenlijk gestopt met dansen. Of in ieder geval met samen wedstrijden te dansen. En waarom zit je gestopt? Voor onze studie. We zijn allebei gaan studeren. En Chantal die woont in Nijmegen door de week. Ja. En ik woon in Maastricht. Dus ja, dat is heel was lastig om wel dan te even trainen. lastig, Ja. En verdacht eigenlijk 2 maanden geleden van... zullen we toch nog eens voor de leuk gewoon een keer meedoen? En, echt voor de leuk, dat echt was gewoon het, ja? Gewoon om nog een stukje wie het is. En toen hebben we ons eigenlijk meteen gekwalificeerd voor de Europese kampioenschappen. Ja, te gek. Dus ja... Maar je bent tweede geworden, niet gewonnen, maar dat maakt dan, je mocht even goed door naar de WK. Ja, vanmorgen, doordat we tweede zijn geworden op de Europese kampioenschappen, mogen we naar de wereldkampioenschappen. Ja. In principe moesten minimaal 2 voorrondes in Nederland gedanst hebben. Alleen dat hij je vierde sneed. Ja. Maar omdat we toch zo'n goede prestatie hebben neergezet op de Europese kampioenschappen, hebben we eigenlijk van de Nederlandse organisatie een wildcard gekregen. Aha, Ja. en hoe mocht je, want het is in In Engeland, Blackpool, in Engeland, ja. En wanneer is dat? De laatste week van augustus. Oké, dus nu moet je nog heel veel gaan trainen samen. Ja, we gaan er nog tegenaan, ja. Maar ja, je studeert allebei, dus zag ze net al, die vriendin woont in Nijmegen. Hoe moet je dat nu dan? We proberen zoveel mogelijk in het weekend toch te trainen. Op zaterdag en zondag. We hebben al heel lang niet meer kunnen uitslapen, om het zo maar te zeggen. Iedere zaterdag en zondagmorgen trainen we. Ja. Dus, en dat zal nu nog wel even doorgaan, inderdaad, in de zomer ook. Dus dan hebben we natuurlijk ook wat meer tijd in de zomer. Dat we allebei natuurlijk vakantie hebben. Dus, ja. En wat maakt u nu zo'n sterk duo? Wat is uw kracht, denk ze? Ik denk dat we weer heel veel energie hebben. Ja. En wat er ook denk ik wel uitsprong is dat we weer verschillende soorten van hip-hop stijlen in onze duo hebben. En andere hebben dat niet. Dus, dat je veelzijdigheid eigenlijk dus, hip-hop bestaat uit verschillende stijlen. Locking, wacking. Dat ding zeg ik waarschijnlijk helemaal niks. Maar die stijlen eigenlijk verrijden de meeste stijlen wel in onze dans verwerkt. En ik denk dat dat wel het metgeteld. Ja, we hebben beelden van het EK, maar dan zijn we ook in een groep dansen. Maar ik dacht dat je alleen was. Of wat is dat klopt. In een wedstrijd is eigenlijk kent ze solo, duo en team dansen. Ja. De beelden wat ze nu zien zijn eigenlijk van het team. Hoe je met hebt gedanst is D-Shock. We dansen ook bij Clara Lamar en Sittard. Ja. En met het team zijn we niet doorgekomen tot de finale, helaas. Maar hij is ook gekwalificeerd. En met de duo is het zo dat er steeds ook met meerdere personen op de vloer, omdat ze niet iedere duo apart kunnen laten dansen, omdat het gewoon te lang duurt. Dus ze steeds eigenlijk met gemiddeld zo'n 6 andere duo's samen te dansen. Ja, en hoe het WK, heb je veel concurrentie? Ik denk het wel. Ja, de ganse wereld dit met. Dus vooral Rusland is heel sterk, Oostbloklanden. Die zijn heel sterk. En Amerika natuurlijk ook, want daar komt de hip-hop natuurlijk vandaan. Ja, dus je hebt wel een voorsprong wat dat betreft. Ik denk dat de concurrentie heel erg sterk is. Ja, wat gaat je doen om echt te onderscheiden? Want gewoon natuurlijk, voor de eerste plaats natuurlijk. Ja, zeker. Ja. Nee, ik denk dat we wel echt heel hard gaan trainen. Want we hebben natuurlijk niet zo heel lang getraind voor het EK. Dus er is echt genoeg verbetering eigenlijk mogelijk. Ja. En toch de gaat zwakkere stukken, dus de dans halen en die vervangen voor anders. Ja, ik zou het heel leuk vinden als we een heel klein stukje zou kunnen laten zien. Ja. Dus duizend normaal gesproken met Chantal, maar die kost niet hier zijn. Maar we willen toch heel graag iets van dich zien. Dus kind ze dat ook alleen laten zien? Dan zal ik een stukje van de duo laten zien, maar dan alleen. Ja. Oké, nou, dan loop met me met naar voren. Wacht, ik neem even... En heeft hij naam nog een dans, wat zullen we zien? Of, nee, het is gewoon als duo eigenlijk, maar dan doe ik dat alleen. Duo, maar nu solo. Ja, even alleen, zonder Chantal dan. Ja, dat is wel jammer. Dus, nou, ik wens je heel veel succes. Dankjewel. Heel veel succes ook op het WK. Heel erg bedankt. In Engeland. En zet hem op. Ja, Ilona van Bergen. I invented swag. Popping bottles, putting supermodels in a cab. Proof. I guess I got my swagger back. Everything high. Everything high.
come and go, them doors is revolving. Baby, you fine like the wine in my cellar. Now I gotta work, can't find the umbrella out. Ja, te gek.